Op het Magister Alfinus College in Snits werken ze nou een jaar met de iPad. En met gewoon lessen had het nevens de docenten grote voordelen. Zoals bij de les ierdrijkskunde oer Kaapstad. Je kunt in dit geval de oppervlakte opzoeken van de stad Kaapstad. Je kunt verschillende kaarten gebruiken. In dit geval een OpenStreetMap. Daarmee kun je heel duidelijk dus het stratenpatroon terugzien van de stad Kaapstad. De komst van de iPad in de klasse had de lessen volle iepener en interactiever maken, zo vinden ze hier. Je hebt altijd toegang tot internet. Je kunt altijd even zien laten van nou, hier hebben we het over. En ben heel gevoelig voor beelden. Als iets op film ziet, dan is de aandacht toch volle groter dan als iemand die ons ziet te vertellen. Maar toch hebben gewoon docenten de verkeersen om de iPad zo nou en dan weer onder kant te lezen. Voor bepaalde zaken hebben je gewoon pen en papier nodig. Zij is bij ierdrijkskunde het papieren werkboek weer waarom in de klas. Ik merkte ook dat zij te veel vaardigheden als schaal berekenen of kaartjes intekenen of grafieken tekenen, dat ze dat gewoon met de iPad niet konden, zeg maar. Dus vandaar het werkboek weer op papier. Maar er binnen meer praktische probleem. Ze hebben net alles kwam een goede internetverbinding voor al die iPads. En hoe kun je voorkomen dat er bij een spultjes zitten te dwaan op de iPad? Het grootste probleem is likwijls de beschikbaarheid van lesmateriaal. Net alle uitjouwers binnen op tijd klaar voor het nieuwe schooljaar. In het algemeen hebben we de papieren boeken wel in huis, dus we kunnen wel ontwerp. Maar ja, de meesten kunnen zich target op een start met een iPad en met digitale materiaal. Ja, als dat dan net met een kind, dan is dat natuurlijk vervelend. Opstartprobleem dus op de iPad. Het vreegt een soort creativiteit van de docenten en van de leerlingen. Want ik die sjoggen nog een soort toekeltje. Nou, soms dan raak je of afgeleid als je een berichtje binnenkrijgt of je krijgt er kop van. Een werkboek, dat zou wel handiger zijn erbij. Waarom? Soms moet je dingen invullen of kleuren of zo en dan kan niet altijd op de iPad. Dit is een van de oudste iPads, dus die gaan ook nog heel traag zo. En hier bij ons op school is de wifi ook nog heel slecht.